Het is nu nog vrij rustig in Hotel Het Klooster van Rilland, maar vanaf begin juni is dat verleden tijd. Het hotel wordt namelijk omgetoverd tot een centrale huisvesting voor arbeidsimmigranten, voornamelijk Portugezen. In principe kunnen we beginnen met een 129 mensen te huisvesten in de huidige situatie. En we gaan er wel voor dat we een uitbreiding gaan aanvragen en dat tot maximaal 200. Meer zullen er niet in kunnen, daar is het gebouw gewoon niet geschikt voor. Het zal de arbeiders aan niets ontbreken. Mooie kamers, een bar, een mini-theater en hier komt misschien zelfs een zwembad. We gaan wel proberen die mensen hier bezig te houden, zodat ze niet tot overlast in het dorp gaan worden.